Well, Happy New Year's. Ik wens je alle een schijnend nieuw jaar. We zijn allemaal een paar jaar blijven in dit jaar, in dit oude jaar, 2022. En we zijn nu bald bij het nieuwe jaar. En dan neemt zich allemaal alles uit en ver, wat er nou wel doen, vielleicht weg verlieren, oder beter leven afhangen, wat immer. Ik wens je alle lekker met. En we gaan. En sei ja fertig, ich habe aus meine Schwiegermama ganz gesund wir. Dan möchte ich immer Nieuwjaarskeoken, Parzeltjes. En nu wil ik dat opmerken. En ik hoop niet gelijk dat ze schijnen als de Schwiegermama, weil die waren niet ganz so schijn schmeißen. De Schwiegermama ja ook, maar ik hoop die schmecken werden schijn. En we gaan. Nu wil ik in wezen wat we doen. Nieuwjaarskeoken bakken. En we gaan zien wat het uitkomt. Van die een gruwelijk sehr schöne dag, als war das meest een beetje is regnet. Sehr schön buiten. En Bern is het ook schön. Zo, nu wel we keoken bakken. Hadden van die nog sehr stramme jas. Oké, het eerste wat we willen doen is de Häve hier. Hier hebben we een viertel kuffel woamet wuta. Quarter cup warm water. Hier hebben we 1 eetlepel Häve. Ik ga op een half zo'n Häve wat de zacht gaan, dat en zo'n wat de instant is. Die kan dan zo'n brokken skiet leggen. I got 1 tablespoon yeast. Regular and instant, half and half. En hier hebben we 3/4 teeläppel zucka. Dat maakt de Häve goed. Here we have 3/4 teaspoon sugar. So nu hebben we dat topperen. Ik heb hier woamet wuta, wat 110 graden voor ongeveer. En dan doen we dat suiker erin. En dan de Häve. En dan rieren we dat dicht waar het ganz fijn dichtgeriet is. En dan laten we dat een stuk 10 minuten zetten, waar het afhangt fijn te schuimen. En dan is het eruit, dan gaan we dat even in die tijd eruit maken. Oké, dan wil je weten wat we hier alles maken. Dan maakt een nieuwjaarskeoken deigj. Hier hebben we een viertel kuffel witte zucka, quarter cup white sugar. Hier hebben we 3 eieren, die we laten nog slaan. 3 eggs. En hier hebben we een achtel kuffel butta, dat we nog smelten. 1/8 of a cup of butter, melted. We will melt it. En hier hebben we 1 kuffel maljk, die we smak opwarmen, dat die fijn warm is. 1/4 cup milk, warm. En hier hebben we 3/4 teeläppel zout, 3/4 teaspoon salt. En hier, zoals je zien kan, hier zijn 2 klampjes. 1 kuffel resinen en 1 kuffel craisins. Dat zijn ook dus resinen, maar die zijn van Cranberries gemerkt, zeg, weil die tot mixen. Dat wordt zeer schön schmecken. 1 cup of raisins and 1 cup of craisins. Raisins made out of cranberries. So, nu wil ik die en woamet wuta nemen van stootje dat die gaan opweken, dat die een beetje fresh zijn. We're going to put them in warm water for a while to soften them up. En daar willen we deigj adheren. Ik reed van die worden deze resin hier en woamet wuta opweken, oder opwarmen, opweken. En weet je wat, dat kan je niks zeggen, maar wie wordt dat? Met rode wijn opweken. Dat is je nieuwjaars, nooit Niejoash. Zo, nou wordt dat fijn degraderen. Nu laat ik hier een stukje opweken. En dan lijkt we een zeer scharf en schuin oven gaan. Wacht, met wijn doen we die. En je weet niet dat met woamet wuta, maar we worden van hier een beetje anders. We worden een beetje in de gezaagd en met rode wijn worden we de resinen opweken. Ik laat wat zeer schön smaken. Oké, en nu kijk je mal ans Häve heeft zo smaakt je gewoon. Wow, dat hier zo smaakt neer. Met een vinger schwingen door, zo staat. Dan wordt je slauwe eier hier neer. En je smaltende butter, daar ook voedsel neer. Dan mix ik dat een beetje fijn. En dat suiker.
En dat zout. En de fijne warme maljk. Wat ik denk is, dan doe dat zeer fijn deigj riere. En dan gaan we de resinen wat we hier hebben, die hebben we hier een beetje am wien, wat we hier dan een beetje abwegen. Wir sitzen, oh, die sind sehr fein. Die schmecken wirklich auch schön. Nu gaan we die aufziehen, dan gaan we die hier opnemen. En dan werden we fangen, wat ik eerst vergeten had, door deigj te rieren. Nu gaan we anfangen deigj aan te rieren. Okay, dann haben wir hier unsere stromige Glasierkorn, das kennen wir nur von unserer Großmama hier. Nu werden wir diese scharf hier Resinen hier nehmen. Das soll ja fein durchrieren. Das fängt an ein bisschen Geschmack zu luten. Und wer weiß, vielleicht auch noch ein klein bisschen von der Mann, vielleicht ein Lepel voller so, dass je der Riere wien. Und ja. En dan fangen we hier aan mehl aan te rieren, en te rieren, en deigj te rieren, en deigj te kneden, maar ik wil niet weten wat den deigj wat loten, maar we die niet vorig hebben. Die zal niet zo hard zijn als tweebaksdeigj, maar ik wil niet weten, want die is vorig is. We moeten zacht deigj rieren, wat we ons den krakkerach gemerkt hebben. Oké, nu hebben we den deigj eruit. Zoals je zien kan, die is fijn rakerig. En nu werden we den toedaken. Zodat dat strakland was, dat smaak te zijn is. En dan den einstelling gaan laten, oder wat ik verdobbeld heb. En dan willen we vaatheid merken. En dan willen we parzeltjes broden, keoken. Oké, we leren nu ons Niejoash deigj, die gaan dat een stunde. Die tijd wil ik nog wat anders merken. Viele mensen hebben fertig ätschoken brie even gehouden, mashed potatoes. We hebben hier van ungefähr 2 kuffel ätschoken brie even gehouden. Hier haben wir Spark, das wollen wir rausbroden. Hier haben wir fein geschnitten cilantro, je kan parazell broden wie wel. Und hier haben wir ein Jalapeno 2 geschnitten. Hier haben wir Käse. Und je kan zo'n Käse broden schieven. Hier haben wir Pfeffer. Hier haben wir 2 Eier und hier ist noch ein Schaf gemacht. Ich habe hier ein Kampfchen abgesagt, nu erstmal das ist dort geworden, dass wir da wo ein bisschen wurden ab, dass mit Schaf dich sieht. Hier haben wir noch, was wir nennen, Franzhausen Reisgebrodene Sippelen. Hier haben wir Broodkruimels. En nu willen we een deigj hier, dan willen we ätschoken balls maken. En dan willen we die fijn broden. We hebben van die een visfrei, we hebben hier een beetje topkomnis. So, ik wil nu een paar stuk broden bloß zum wiesen. Dat even waar we soos broden met onze vriend, met onze familie. Wat hebben we aan? En zoals ik zei, je kan ergens wat topreren. Je hebt de base, het eerste is mashed potatoes. Ätschoken brie en dan krijg je zo'n spijtje maken hier een stuntje jankert. Helpt zich gelijk wat je zijn smaakt. En dat je het met rijst, waar je even gebleven rijst hebt, dan doe je dat en dan steekt ätschoken. Maar dan gaan we nu dat alle topreren, kunt wiesen. En dan is dat eruit. Nou ja, dat Spark hebben we nu rausgebrood. Oké, dan is het tijd om ons ätschoken brie deigj hier. Hier hebben we de ätschoken. En wat je dat is niet neer. Wat je er doen, zolang je dat zijn smaakt. Hier hebben we een Spark. Hebben we smaak rausgebrood. En dan willen we onze geslepen eieren hier nemen. En door een wuffel hier, was dat goed neer. Van alles met. Hier hebben we ons jalapeno, dat wordt van die met zijn. Ik hoop niet schwer, als die gleich heute Chile. Ja. En dan eigenlijk paprika, wo we nog paprika nemen. Die heeft ook nog een beetje fijn Geschmack. En dan hier wo we dan peper, so veel is wieder entleiben. Ja. En dan hier wo we nog een beetje zo'n reiche Franzhausen Sippelen. Ik ga ook een stuk hebben. Hier, wat ik eerst vergeten te zeggen, weil je kan eerst wat maken. Dit is zo'n Parmesan Käse. Na, der Putterwratschen Käse, der recht ein bisschen süß. Das erste Mal, was sie haben, Putterwratschen gebrockt und ohne Stramp und dann so sich die Teile durch zwischen rein, Peel und dann. So ist das recken, das so wird dann auch recken. Du hast ein bisschen Start von euch, sehr viel Skiglauben. Und hier, das Deigj. Dann soll noch ein bisschen mehr Käse, wie wir haben, weil die
ätschoken ich habe gebroten, oder die andere tragen das oder ein bisschen raten das. Wacht, check mal. Krak so. Und dann drums holen wir ein bisschen schmatterig aus, plus nicht zu viel, plus einen halben Lepel Mehl oder so, die das schmeckt echt, das ein feiner Deigj ist. So. Ein klein bisschen mehr. Drums holen wir ein bisschen mehr Käse. Wie legen ja alle Käse, ne? So. Und da wird wir den ein paar Minuten satten lassen, und dann wird Boltjes merken, und dann den in so eine, erst schon Kremels andocken, und dann die Broten, und dann wird wir wiesen. Das schmeckt flaus, grünlich. Also ich sage, ich kann das auch mit Reis tun, oder mit so einer anderen ätschoken, so eine Sweet Potato, so eine Seite ätschoken. Was immer je kann, überbliebsel haben. Du merkst erst was von, und dann Brot gerot, und dann schmeckt es schön. Nu kijk de mal, nu staat even een stunde wat de Deigj gegaan heeft, has ik zeer fan verdoppeld. En nu willen we vaartheid merken. Ja, bij 365 Grad. En daar willen we die broden. Oké, ik laat ons vaartheid 365, 75. En dan willen we deze parseltjes merken. Ja, een klein beetje zo lenkelijk dat die gaan om te draaien. Oh yes, dit wordt van der leuk. Zeer schöne Parzeltjes geven. Van ungefähr een beetje een eetlepel zo meest vol. Ja. Dat is zo neer. En dan wanneer die schneidend smaak bruin zijn, dan draaien we die om. De andere ziet ook smaak. En daar willen we zien wat die worden van jouw smaak. Oh yes. Ik wissen, wo das zit, kann ich einen bärsigen Geschmack brün sein. Das ist sehr wichtig, dass ihr das Fahrt krackreich haben. 365, 375. Das war die tollhostig Broten dort. Das sind die Rehe von Bern. Und dann bei die Merken da, dann nehmen die Lepel voll das Stitt. Das darf ein bisschen Schweinchen hängen, aber was ich da ist, ein bisschen uitraken, das Stitt. Dan laten we er neer dat die tof hard zijn, dat die met eigen broden doen. Ja, kijk maar dat. Kraks is dat. Die doet er neer. Ik wil er wat een zeer schöne keoken geven. Ik haal 3 Stück op. Maar ja, een beetje uitraken. En die hier neer en dan brood je die, wat de smaak bruin zijn. Waarom ze die purtseltjes naast, kijk maar. Die flippen zo leeg hier. Woehoe, sehr schön. Check mal. Haben die da alle rein. Die haben wir erfrieren, dann ersten Zeit abwarmen. Schmecken die meist krack so schönes frisch. Da, die check mal. Da sind unsere Niejoash keoken. Purzeltjes. Eins hier dann die an Zucker andocken, eins hier dann Zuckermehl andocken, und eins hier nicht rot so. So, nu sind die rein, die kann je erfrieren. En nu hier abdeven en de baksmak opwarmen, schmecken sehr schön. Oké, nu hebben we de Niejoash keoken alle gebakt. Nu hebben we nog onze ätschoken thuisballs bakken. Hier nemen we een lepel vol van ongeveer. En dan merken we een beetje van ongeveer een beetje een boltje. Dan hier hebben we ätschoken broodkruimels. Dat fijn, ze staat uitzuilen. Dit is een Schwein, want ik daar een Schwein heb, zo door den Puddel. Da. Die den klein bisschen platt machen, nicht ganz platt, bloß damit es nicht so rund ist. Wir wollen 2 Stück Stopp machen, und die wollen wir dann loten, wenn wir Stas haben, Festbrot loten, Tonkas. Weil die nur bloß ein paar Stück wiesen, wo das sitzt, und wo das was schmeckt. Und da kriegst du es da, check mal. Und dann merkt man, das Fahrt heute bei 265 Fahrenheit. Und dann dauert das hier das heute Fahrt nehmen. Ja. Ja. Und dann lassen wir die Broten, was die schmackbrün sind, am beiden Seiten. Ja, nu kijk mal, nu haben wir die so strombrün gebrot. Waar die laten een klein beetje afkijlen. En dan hebben we die smaken. Nou ja, dan, ik had het al een beetje gesmaakt. Dat kan je meestal niet bearbeiten. En hier hebben we die gebrodene ätschoken balls.
Wow! Nichts ist gestorben mit den Peperschoten und alles, nichts gestorben. Ich habe es so fein verschmolten werden. Und dann haben wir die Niejoash keoken. Und sie docken die an zucka mehl an oder zucka. Ich lege die bloß gerade so. Ich wünsche euch ein schönes neues Jahr. Mag Gott mit uns sein. Und verfehlen wir.